Terwijl de coalitiepartijen in Den Haag na een marathonoverleg een akkoord bereikten over de voorjaarsnota, luidde gemeenten de noodklok. Ze krijgen volgend jaar structureel fors minder geld van het Rijk. En dat heeft gevolgen voor de burger en de leefbaarheid. Gemeenten spreken daarom van het zogenoemde ravijnjaar. Ook in Limburg zijn de gevolgen groot. Vanaf 2026 krijgen gemeenten onvoldoende geld van het Rijk om al hun taken uit te voeren. Het kabinet kort het gemeentefonds dan met 2,5 miljard euro. 75% van alle gemeenten komt dan in de rode cijfers terecht. En daarom spreekt ze ook wel van het ravijnjaar. Wat zijn de gevolgen? Dat kan zijn minder woningbouw, sluiting van een zwembad, bibliotheek of een gemeenschapshuis. Of korten op de jeugdzorg. Iedere gemeente maakt zo zijn eigen keuze. Snijden in eigen vlees of de lasten voor de burger verhogen. Dan gaat de woonbelasting bijvoorbeeld omhoog. Het parkeren van een auto wordt duurder. Evenals de aanvraag voor een bouwvergunning of de toeristenbelasting. Maar in alle gevallen geldt, de ambities van de gemeente kunnen fors naar beneden. In de studio politiek verslaggever Jos van den Broek. Jos, je hebt helder proberen te krijgen waar het pijn gaat doen de komende jaren. Die impact is groot, hè, voor kleine en ook grotere gemeenten. Ja, ik heb een kleine gemeente benaderd, Voerendaal. Die moeten toch ongeveer rekenen op 2 miljoen structureel minder. Echt Zuster is de meest gemiddelde gemeente van Limburg. Dan heb je het over 5 miljoen. En dan een grote gemeente, ik ben naar Venlo gestapt. Ja, dan heb je het over 15 miljoen. Niet alleen in 2026, ook daarna. Dat krijgen ze dan minder uit het gemeentefonds. Ja, en dat doet pijn. Ja, hoe gaan de gemeenten daarmee om? Ja, ieder op hun eigen manier. De kleinste gemeente die had eigenlijk geen tijd om vragen te beantwoorden. De wethouder geen tijd. En die zegt, ja, in het najaar dan wordt de begroting vastgesteld, dan weten we meer. Dus daar zijn we niet zoveel over te weten gekomen. Terwijl die kleine gemeentes hebben natuurlijk weinig knop om aan te draaien. Bij Venlo, ja, daar gaat het wel pijn doen. Daar gaat het om een groot bedrag. Ja, en de wethouder zegt, ik doe echt met pijn in mijn hart, moet ik dadelijk afscheid nemen van iets wat me dierbaar is. Ja, omdat ik het jeugddossier heb, vind ik het gezonde basis van de toekomst. Om daarmee te stoppen vind ik vreselijk. En wat betekent dat concreet in de praktijk? Nou ja, er zijn 9 scholen in Venlo die dat doen. We hebben juist gekozen voor scholen in wijken die het extra nodig hebben. En dat betekent dat die scholen niet of in mindere mate daar een gebruik van kunnen maken. En dat betekent dat kinderen zelf een broodtrommeltje weer moeten vullen. En dan krijg je weer verschillen tussen mensen die dat wel en niet goed kunnen betalen. Heeft u de slapeloze nachten van? Ja, hier maak ik me wel zorgen over. Ja. Ja, dat was de Venlose wethouder Chatelier. In Echt Zuster hebben ze het anders aangepakt. Ze wisten het al jaren. Ze hebben een heleboel industrieterreinen hebben ze uitgegeven, distributiecentra. Als je daar langs rijdt, dan weet je het wel. Dat levert heel veel extra geld op. En dus zegt de gemeente, ja, met dat extra geld wat we daarmee verdienen met die distributiecentra, met die hallen, hoeven de lasten voor de burgers niet omhoog te gaan. En dit is wat wethouder Geert Friesje daarover zegt. Wij zijn al jaren een van de gemeenten in Limburg met de laagste lasten voor onze inwoners. En dat willen we ook graag blijven. Dus vandaar dat de OZB-belasting alleen maar wordt verhoogd met een inflatiecorrectie. Maar wat we de afgelopen jaren wel hebben gedaan is meer mogelijkheden scheppen voor het bedrijfsleven. Dus investeren in nieuwe bedrijventerreinen, een nieuw distributiecentrum en dergelijke. En ja, dat levert wel vele honderdduizenden euro's voor de gemeente op. En uiteindelijk hoef je dat geld niet te gaan ophalen bij je inwoners. Ja, Jos, de jeugdzorg, forse taak, waar gemeenten verantwoordelijk voor zijn. Dat gaat al allemaal niet heel soepel. Ja, die financiering, dat blijft een probleem zo, hè? Blijft een ramp. 10 jaar geleden ging dat van het Rijk naar de gemeentes. Die kregen er te weinig geld voor. Steeds meer jongeren doen beroep op jeugdhulp. Gemeentes hebben minder geld. En die zeggen, ja, we kunnen het eigenlijk niet meer doen. We hebben een wettelijke taak, we kunnen hem niet uitvoeren. En dus doen ze een klemmend beroep op het Rijk om met extra geld over de brug te komen om die jeugdhulp te redden. Los in ieder geval het probleem van de jeugdzorg voor de gemeente op. Het is een taak die de gemeenten hebben gekregen in 2015. En uiteindelijk kun je die taak alleen maar uitvoeren als je er ook voldoende middelen voor krijgt. En het is niet eerlijk en ook niet realistisch als je daarvoor bij je eigen burgers te raden moet gaan door bijvoorbeeld lokale belastingen te verhogen. Dus pas dat budget aan en geef ons de kans om te doen wat het kabinet ook van ons vraagt. Ja, de coalitiepartijen in Den Haag die gaan nog net niet rollenbollend over straat. Komen moeilijke besluiten, die stellen ze uit. Ook nu weer, hè, bij die voorjaarsnota. Hoe ziet het er wat dat betreft uit voor die gemeente en dat naderende ravijnjaar? Dat blijft spannend. Dat ravijnjaar zal overeind blijven. Ik denk dat dat gewoon in stand blijft. De jeugdzorg is heel belangrijk. Komt er nou wel of niet meer geld? Ik heb gelezen dat er meer geld naar de gemeentes komt. Is dat voldoende of niet? De Vereniging van Nederlandse Gemeentes heeft een ultimatum gesteld. Voor vandaag moet er boter bij de vis komen. Anders stappen we naar de rechter, beginnen er juridische procedures. En het is eigenlijk nog steeds onduidelijk of de Vereniging van Nederlandse
gemeentes een rechtszaak aangespannen tegen de Rijksoverheid, wat best bijzonder zou zijn. Ja, wordt vervolgd dus, Jos. Uiteraard. Dank je wel.